En je ziet al die stoere man. Ik denk wel een stuk of 10 en die haar woordvoerder Dirk Garter. Dirk, wat kom je met de van? Nou, we moeten maar een boer die daar staat, moeten we op een heeg tillen en dan moeten we in de groen laten vallen en dan moet er een gat komen. Ja, en waarvoor komt dat gat er? Nou, om waterputten te bouwen in Afrika. In Afrika. En kun je hem dat samen al in het met z'n allen? Zo'n groot gatje er even boren in de groen. Ja, wel. Ja. Het goed gaat wel. Als het goed gaat wel. En hij hem direct hulp bij? Nee. Ja. Ja, een beetje. Waar dan? Mijndert. En waar ben die stoere sterke man dan die de best in? Touwtje loekers. Touwtje Lucas. En wat zal die doen? Zal ik een touw loeken? Maar Jim kent alleen wel aan. Ja, wel. Nou, dan zullen we eens zien hoe Jim dat doet. Albert Doornbos, Dirk Lammers, wat is de jeugd hier rondwan, Albert? Nou, ze zijn aan het touwloeken. Op dit moment zijn een touwloekersploeg. En we hadden het georganiseerd om hier de boortoren die we meenemen naar Mauritanië voor het Rossum Millennium project. Om die hier uit te proberen. En meestal zijn ze wat zo'n boortoren hier doet. En dan kon je een beetje oefenen met deze boortoren. Voel het mij, Dirk Lammers? Nou, het voelt me nog een beetje almak eerlijk zeggen, want we moeten het leren natuurlijk, we hadden er nog nooit mee gewerkt. Maar in de kleigrond werkt het toch kennelijk anders dan in het zand, zeg ik maar zeggen. Maar toch staat er al op een stuk of 20 plekken, staat deze toer al en is kennelijk wel succesvol. Ja, want ik had er even naar zitten zien en hij kwam net heel gauw 4 in de groen, hè? Dat klopt inderdaad, ja, het voelt me ook wat zien. 3, 2, 1, los! Een van de mensen die ik direct tref bij de demonstratie van de Wetterboortoren is Jaap Melissen van uw collega Omroep Kanaal 30. Ja Jaap, ik zie hier ook een auto staan bij Kanaal 30. Dat is er ook in, hè? Ja, klopt Hendrikje. Ik ging inderdaad ik in uitname van het team Tiet Zegterdiel 8 Kaspelen ging ik de rally rijden. Klopt. Ja. Hoe ga je hem hier op deze rally, hoe ga je hem voorbereid? Ja, dat gaat eigenlijk al 2 jaar waarom. Marius Dussel, de initiatiefnemer, die kwam 2 jaar in bij de gemeente Tiet Zegterdiel om te praten over dit initiatief. Toen nog Tiet Zegterdiel Timbuktu. En ja, ik was voort enthousiast, dus ik zei van ik wil hem zelf eigenlijk wel rijden. Ken dat ik? Ja, dat cool wel, maar dan moest ik zelf sponsors binnen Wagaria natuurlijk. Nou, dat heb ik die in. En inmiddels is het zo vier dat we een auto keepje kennen en op wij kennen straks. Ja. Ik wens je er heel veel succes. Tegen.